Yeah. Baby girl, you're so damn fine, dog. Wanna know if I can hit it from behind, dog. I'm sipping on you like some fine wine, dog. When it's over, I press rewind, dog. Talking bands, I got it. Benjamins in my pocket. I traded my truth for some Robins. And he's playing Batman, Fatty's gonna rob him. I got the Glock in my Robin. 17 shots, no 38. Yeah, I got the Glock in my Robin. 17 shots, no 38. Yeah, she's fine. Wondering will she be mine. Walk past, I press rewind. See that ass one more time. And I got this soda. Remy boys. Dit is een korte review over deze Sherco SM50 uit 2010. Een merk wat niet heel bekend is in Nederland, Sherco. Het is een bedrijf dat zich voornamelijk richt op enduro motoren en trials motoren. Daar zijn ze erg goed in. Zeer kwalitatief goede machines. En ze maken ook brommers. Waaronder deze. Het is hij heet SM50, eigenlijk heel simpel, supermotor. Origineel vanaf de fabriek geleverd. Absoluut een heel mooi ding om te zien wat mij betreft. Qua styling is die iets anders dan wat je vaak ziet bij derbies. Ik vind hem stukken mooier dan bijvoorbeeld Ryu of Yamaha. Omdat het gewoon een onderscheidend apparaat is om te zien. Er zitten absoluut zeer mooie onderdelen op, zoals Paioli Upside Down Voorvork. Een mooie goud geadoniseerde vork. Dat zie je alleen bij de chique brommers, zoals Derby Limited Editions of de HM Derapage van Honda. En zelfs bij die merken zie je ze helemaal niet standaard erop zitten. En dat heeft deze dus wel. Ook remmerij is erg goed, zit een flinke schijf op, ook nog een mooie Wave remschijf. Het blok is standaard. Het is een AM6 blok. AM6 is gewoon een bekend blok, wat bij ook veel meer andere merken wordt gebruikt. En daar is dus ook genoeg onderdelen voor te vinden. Eventueel andere onderdelen zijn ook niet heel ingewikkeld, want er zijn genoeg importeurs van Sherco. En veel onderdelen zijn ook met de echte motoren uit te wisselen. Al met al, ik vind het gewoon een heel mooi ding om naar te kijken. Zeer apart ding om te zien. Hij rijdt ontzettend lekker. Gewoon hele mooie onderdelen zitten erop. En ik vind hem erg bijzonder daardoor. Ook met aluminium wielen. Je ziet vaak gietwielen of gespoten wielen. En dat heeft deze gewoon echt een stuk mooier. Ik zou zeggen, het is gewoon een fantastische brommer. Zeer hoge kwaliteit. En jammer dat er zo weinig van rondrijden. Maar hoe meer mensen het kennen, hoe meer mensen het ook willen kopen. I got the Glock in my Robbie. 17 shots, no 30. Yeah, she's fine. Wondering will she be mine. Walk past, I press rewind. See that.